Yo, boys and girls, welkom bij weer een nieuwe video. Even een praatvideo ertussen door. En ja. Jullie hebben misschien al gezien dat ik een nieuwe intro heb genomen. Dat hebben jullie al gezien in deze video, in de vorige video van maandag. Hebben jullie dat gezien? Het is vandaag woensdag. En ja, er zijn heel wat dingen aan het veranderen voor 2021. Maar die dingen kan ik pas echt vertellen als het echt zover is. Dus in 2021 gaan er heel veel dingen veranderen. En ik ga ook een nieuwe start maken op YouTube. Ik zie jou nu al. Ik heb het ook op een Facebook gezet. In 2021 ga ik proberen elke dag, zeker 5 keer per week, te uploaden. En terug meer vlogs te doen. En vlogs, praatvideo's en gaming. Af en toe een keer FIFA of een andere game. Maar dat ga ik dan in een polletje zetten op mijn Instagram. Dus volgen jullie mijn Instagram nog niet? Ga zeker mijn Instagram volgen. Als ik een game upload. In 2021 ga ik dat dan doen. Hè. Als ik dan een game upload. Ga ik een dag erna, of zelfs diezelfde dag. Nog een polletje plaatsen op mijn Instagram. Van welke game wordt de volgende. Kan gaan van GTA 5 tot F1 2019, F1 2020. Ja. En dan gaan we ook veel meer livestreams. Via mijn PC, via mijn PlayStation, naar mijn PC. En ja. Met mijn capture card en zo. En een nieuwe setup tour. Maar die is nu nog eventjes in opbouwen setup. Ik zit er natuurlijk op een setup kamer, dus ik kan al eventjes een setup toertje laten zien, zoiets. Maar deze video is echt maar kort. Dus laat zeker weten wanneer je een setup tour wilt. Dan fix je dat zo snel mogelijk. Ik ga zeker mijn setup tour van 2020 nog eens doen. Allee, ik zal zo dadelijk al een setup tour maken. Jullie moeten maar zeggen wanneer jullie online willen. Dan zal ik die zo dadelijk maken al. En ja. Ik ga dus een setup tour maken. Oké, ja, we gaan dat eigenlijk nu al doen. Dus we gaan door naar mijn setup. Oké, dit is dus mijn setup. Mijn Google Home speaker staat er nog altijd. Nog altijd de oude vertrouwde Quest. Dan pak je zakdoeken. Je weet nooit wanneer je dat nodig hebt. Mijn Nacon USB microfoon. Ik weet niet of ik die in de vorige setup ook al had. Mijn Dell toetsenbord en mijn muis van Maxter. Maar er komt een nieuwe muis. Mijn afstandsbediening voor mijn LED-strips. Er is dus een video aan het uploaden. Het is een Dell monitor. En dan mijn Logitech webcam. Ik weet niet wat voor een webcam dat is. Nog altijd mijn BenQ monitor. Mijn Dell speakers. Dan mijn gsm. Die ineens een TikTok aan het spelen is. Ja. De kabels moeten jullie niet zien. Want ja. Deze bureau is een custom bureau. Gemaakt door mijn neef. Shoutout Robbe Bezipo. Deze muismat had ik ook al, geloof ik, in het begin van mijn setup. En deze PC. Ja, is wat stoffig. Ik zal hem eigenlijk moeten afstoffen. Maar eigenlijk hierop gaat het. Hier is eigenlijk de capture card die ik gebruik. Het is de Avermedia LGP Lite. De Live Gamer Portable Lite. En dit is eigenlijk zo'n beetje mijn GoPro-camera.
die ik eigenlijk gebruikte om mee te vloggen, maar terug een overzicht naar gsm. En dan een TP-Link wifi versterker, maar het staat nog een oude wifi en ik krijg dat niet weggezet. Dus ik zou eigenlijk moeten zien op YouTube hoe dat je dat reset zo'n ding. Ja, dan mijn earpods, wat ik nu in mijn oren heb, zijn mijn AirPods. Ik kan het ook laten zien, mijn doosje van AirPods. Oké, daar staat mijn, normaal gezien staat hier op deze plek, als ik aan het opnemen ben met PlayStation, maar aangezien dat ik veel over en weer rijd, zet ik die hier door op te nemen en dan terug weggestoken en ja. Oké, hier is nog de adapter van mijn iPhone oplader, die nu aan het opladen is via mijn PC. En hier in deze schuif steekt een Xbox controller. I don't know waarom ik dat erin gestoken heb, maar ja. Hier hangen de kabels ook al zo'n beetje. Dus laat dit niet zeker niet aan Morog zien. Want Morog vindt deze kabels niet goed. En moet heel wat aan veranderd worden. Dus zeker niet naar Morog sturen, mensen. Hier zit zo'n beetje mijn oude muis in. Dat is mijn oude Dell muis. Die heb ik ook nog. Allee. Ik zou graag gaan naar een Corsair gaming muis en naar een Corsair toetsenbord. En ja, hier zit eigenlijk niet veel. Normaal gezien ging mijn PC hieronder staan, maar aangezien dat het met de kabels niet goed ging en zo, ja. Dus willen jullie hieronder nog zien? Dat is eigenlijk mijn setup, mijn kabels hangen zo'n beetje, maar laat het zeker niet aan morgen zien zo nog eens. Hier op deze beeldscherm komt meestal mijn gaming gerelateerde dingen zoals mijn PlayStation en ja. En op deze scherm staat dan mijn OBS, alleen mijn Streamlabs bij OBS en zoals ik nu hier heb, we gaan de video's plannen voor maandag. Mijn ziek team december, oké, het is december, dus elke dag probeer of twee keer of drie keer de week een video. Dus het is december en dat betekent meer en meer vlogs! En ja. Dus deze was een beetje mijn setup tour. En ja, dat was dus mijn setup tour. Deze video nog gestoken. Slim, clever van mij. Ja. Ga zeker abonneren. Reageren. En hopelijk halen we de 200 subs tegen januari. Het zou echt wel een groot doel zijn, een mens doel, de 200 subs tegen januari. Waarom niet? 1 januari, ik wil graag op 1 januari 2021 wakker worden met de 200 subs. Omdat 2020 was echt zo'n kut jaar. En we zouden dat heel goed kunnen veranderen met de 200 subs. Oké, als het niet gaat, gaat het niet. Maar 200 subscribers, 200 abonnees. En let's keep the grind going, zou ik maar zeggen. Een setup tour 2020. Here we go! Laatste setup tour van 2020 op mijn kanaal. 2021 setup tour wordt immens groot. Bedankt voor het kijken. Like, abonneer. En dan kan ik zeggen, ja, you!